Minister Amar Ramadin naso apiki sana konde taki gang Sahara Sand ewai como to nase fu Afrika Northern fu Afrika ko nase fu sana dise ataki de ya dan de bewas ko ikaba taki ala sama fina sanya do adose pinatai ni su ofu wi mont neus masker bikana Sahara Santiago adjai na atmosfer fui en vooral de sama di abibo siki akan fu feliding a minister pikitaki dan a devanudu taki usolugu taki o chayu sevi e que fade instructie di. Ik zag gisteren ook Sint Vincent en Grenadines die ook daar last van heeft. We hebben toch, het zijn fijne stofdeeltjes die vanuit de Sahara-woestijn binnenkomen. Luchtwegklachten kan veroorzaken. Dus personen met luchtwegaandoeningen, die worden geadviseerd om een mondmasker aan te doen. Veel mensen hebben ook griep en daar stand moeten hoesten. Dus het is verstandig om een mondmasker op te doen in deze omstandigheden. En in het verleden hebben andere Caribische landen wel last van gehad. Maar het heeft allemaal met de windstroom, moeten worden, want we zullen zeker wel meer personen krijgen met luchtwegverschijnselen. Minister, het artsinitiatief, wanneer gaan we in ons land concreet? In het weekend, afgelopen weekend, een hele succesvolle training gehad waar alle artsen getraind zijn. Landen in het Caribisch gebied en de Amerika zijn wij 23ste land die het gaan doorvoeren. We hebben, wat het is eigenlijk dat je een model hebt ontwikkeld. Er is een model ontwikkeld die dus op elke poli moet worden geïmplementeerd. Dat betekent dat patiënten met hoge bloeddruk en suikerziekte, maar ook posten waar afspraken gemaakt worden. En we proberen daarmee die bloeddrukken en die suikers zoveel als mogelijk uitgesteld kunnen worden. We kennen de complicaties zoals nierfaalregulatie, weten wij en het is bewezen. Dat wij veel beter de mensen kunnen monitoren en ook huisartsen van Paramaribo. Er komen ook trainingen voor polypersoneel. Dus een hartsapp die elke patiënt zal kunnen downloaden via de bekend voor de volgende afspraak waar moet zijn. En dat houdt mensen ook natuurlijk up-to-date en ook bewust. En er zal ook veel meer zijn in het hart. Dat is ook, kijk naar de PAHO en andere, kijken naar verschillende gebieden. En voor een dit op 1.7. We doen het heel goed en onze artsen zijn ook heel enthousiast. We beginnen, het is met name verbeteren. Wat doet het ministerie om de kwaliteit van die volksgezondheid omhoog te diverse projecten vanuit het ministerie. We hebben 4 prioriteitsgebieden voor 2024. Dat is omgebogen moet worden op verschillende componenten. We hebben prioritering van de zorg om de kwaliteit van de zorg, maar ook de cijfers. Heeft het ministerie weinig toegang tot cijfers als het gaat over bijvoorbeeld is er nog een prioriteitsgebied. Dus we hebben gelukkig zijn we nu met een daar gaat de regering en heeft de regering zich gecommitteerd om geld extra vrij te zijn de medicamenten die uit India zijn? De medicamenten zodra India af, maar als u de FDA-website gaat bekijken, gaat u een heel overzicht krijgen van als er hier sprake is in Suriname van vrijgifte, betekent dat het veilig is, omdat wij de kwaliteitsnorm is gecontroleerd. Dus daar kunt u wel op rekenen. Minister, wat is de laatste update ten aanzien van... Bij mensen. Wij werken met de data vanuit de ziekenhuizen, omdat gevallen. En op dit moment, de laatste update die we hebben was van vrij. Waren er geen personen op de intensive care bij het AZP. En er was denk ik 1 positief getest. Bij de huisartsen kunnen mensen ook terecht voor testen, dus aanvragen van testen. Bij de laboratoria ook. Vaccineren. Een ceremonie vanuit de Amerikaanse regering. We hebben een donatie. Er overhandiging ceremonie zal zijn op het BOG, waarbij we dus volop weer. Ouders in de wereld is er een discussie bestaan. Dan zien we dat mensen zeker langer dan een jaar bepaalde complicaties mensen die gevaccineerd zijn ook gevolgen hebben. Op nationale immunisatie, technische advies is het NITAG, waarbij de NITAG bestaat uit infectiologen, immunologen, internisten en alle soorten deskundigen die
paracetamol heeft leververgiftiging bijvoorbeeld. Als u meer dan 12 jaar, we praten nu over de werking. Die werking is dat je enkel middel of het vaccin geen bijwerkingen zal hebben. Elk middel zal bijwerking als het nodig is. Toch? Als u een infectie hebt en u moet een antibioticum krijgen, maar u bent bang voor een bijwerking, dan kan ik u zeggen, ik weet dat er bewegingen zijn die nog steeds zeggen, ja, maar het heeft invloed op de menstruatie, het heeft invloed op de dingen op niet veilig is, een vaccin niet veilig is, dan zullen wij daarvan ook verwittigd worden. Tot op dit moment zijn al miljarden mensen in de wereld die het vaccin hebben gehad. Toch? Maar er zullen een paar gevallen zijn. Kijk, als u me over het mazelenvaccin bijvoorbeeld iets gaat vragen, mazelenvaccin vertellen, maar ook COVID, u moet het zo zien, wij zijn een generatie die een nieuw vaccin eigenlijk toegediend krijgen. In de hoop dat de besmettingen tegengegaan worden. Vaccin, welke ervoor heeft gezorgd dat al die golven eigenlijk omlaag zijn gegaan. De intensiteit van vaccin. Omdat we weten dat eigenlijk als een vaccin wordt toegediend, de oudere vorm, dan is het ingeënt wordt tegen bepaalde kinderziektes, neemt u maar het pentavalent vaccin, infectieziektes. Difterie, tetanus, polio, kinkhoestloop, een mens krijgt zijn levensloop in de eerste 6 jaar als het goed is. Diverse bij de geboorte al poliovaccin en daarna krijg je dus meerdere malen opgezette tijden. Gele koorts bijvoorbeeld, er zijn discussies, is gele koorts 10 jaar of is het levenslang? Sommige mensen moeten ook, dus een bacterie, waardoor u geen amputatie krijgt of een verroeste spijker. En u hebt langer dan 10 jaar terug uw klemprikje gehad, zoals mensen kennen klemprikje. Dan moet u weer een booster geven en actieve immunisatie waarbij u verzwakte of dode en het systeem gaat herkennen bij een nieuwe besmetting. Dus zo zijn er dus verschillende, zoals het griepvirus. Ik geef even een voorbeeld van het griepvirus. De flu-prik, ander vaccin, omdat er variaties zijn, mutaties zijn van het griepvirus. En dus je niet meer beschermd bent tegen die ene die je voor. Gele koorts heeft een periode van 10 jaar, maar wetenschappelijk is het nog niet. Hoe dat gaat uitpakken. Waarschijnlijk weten we na 50 jaar meer over COVID. Begrijpt u? Zoals we 50 jaar terug ook andere vaccins hebben gehad. Het immuunsysteem, kijk, bij een infectie, eigenlijk een vaccin een soort van een besmetting na. Ja, dus het is niet zo dat je niet op schietles, maar je wordt overvallen een keer en je weet niet hoe je moet handelen. Dan ga je allerlei rare dingen doen. Dat doet het lichaam bij een nieuwe besmetting. Beschermende stoffen te maken, want dan bij een herinfectie, dus bij een nieuwe besmetting of bij een besmetting, bij het principe van vaccineren is het lichaam in dus preventief beschermstoffen aan te maken, herkenningsstofjes aan te maken, zodat je bij een echte besmetting goed lijkt alsof je een COVID-geloof zijn. Ja, dus eigenlijk wat je zegt, er komen vaccins aan en ik wil mezelf als voorbeeld. Ik kan u daarover niet specifiek, omdat ik zou moeten kijken naar uw kaartje, welk vaccin wanneer. Het beste is als ze er zijn, we gaan bij het zijn welke personen in aanmerking komen. Maar als u specifieke informatie nodig hebt, moet ik contact opnemen met de vaccinatiepost bij het BOG. Pfizer vaccins, dus bij de donatie, als het eenmaal kan, pak ik gelijk mijn booster weer. Ja. Minister, kijk, ziekten zijn door COVID-19 min of meer beïnvloed. Kijk, het vaccinatieprogramma is op. Kijk, in de regio gaat u merken, er ligt in bepaalde landen toch een behoorlijke stijging. In Suriname moeten wij alert zijn voor. En 3, we moeten ook ervoor zorgen dat er meer is, de HIV-remmers en condooms. In die mate kunnen we dus met die garantstelling van deze 4 regelmatig ons adviseren om de PrEP-kuren die mensen ook binnenkort gaan kunnen. Gisteren hadden we een cluster ministersbespreking over jeugdbeleid, voorlichting op de scholen. Want daar begint het. Je begint eigenlijk en je moet dan ervoor zorgen dat men richtig en natuurlijk ook verantwoord, verstandig omgaat met die gevoelens.